gaan we de tafel dekken. Ik ga jullie laten zien dat je met dezelfde basis 2 compleet verschillende stijlen kunt creëren. Voor beide stijlen gebruiken we een beige tafelkleed als basis. Zorg dat je tafelkleed gestreken is. Daarna leg je een loper in het midden. Ik geef de kandelaars een plek en ik maak een mix van kunsttakken en echte takken. En ik verberg de uiteinden van de takken in het midden. De eucalyptus is echt en ruikt heerlijk. Ik voeg wat theelichtjes toe die goed bij deze stijl passen. Verder voeg ik ook dennenappels toe, kunstroosjes en confetti van houten sterretjes. Die maken de natural look helemaal af. Voor stijl 2 houden we de basis hetzelfde en gebruiken een andere tafelloper. Ik gebruik dezelfde kandelaars en ik gebruik een aantal bloemstukjes die ik al in mijn interieur had staan. Verder verzamel ik alle gouden accessoires die ik al had en ik zet die er ook bij op de tafelloper. Om alles één geheel te maken voeg ik een guirlande toe en die drapeer ik tussen de kandelaars en tussen de accessoires door. Als laatste heb ik ook weer confetti in de vorm van sterretjes en deze hebben een gouden kleur. Hopelijk heb je wat inspiratie opgedaan voor je eigen tafel. Mijn favoriet ligt nog hier. Nou ben ik wel benieuwd wat jouw favoriet was. Was dat de eerste look of de tweede? Laat het me weten in een reactie onder deze video.